Ein Vater geeft zijn zoon een grote eerdene kruk en hij zegt tegen zijn zoon, ga naar Rifa en merk de vol water. Wenn de jong met een Rifa is, dan duurt het maar te lang de kruk plus onderdukken en de vol water merken. Hij jet er nog een water vol wat er dichtbij is, hij zet de kruk onder hem stroom en hij gelooft dat wat boezig vol zijn. Maar wanneer de hol zo klein is en de stroom zo groot is, komt er meest geen water in. Dat duurt lang met de kruk vol is en wanneer ze endlich vol is, dan zit de jong, de kruk is boven twee gebroken. En dus een deel van de bieten en dat water brengen en dat is strange. Wanneer ze naar huis komt en zijn vader dat water brengt, dan zegt de vader, waarom is dat passiert? En hij zegt, we deden te lang de kruk plus onderdukken en dat staat laten valschild. Ik wil de onder vol gaan, dat het zal boezig vol worden. En doordat wordt het een fehler gegeven. Doordat gingen dingen twee. Doordat weer het water niet rein. Wel verken im leven, wij wie dingen boezig. En het is abgespeelde wereld waar we van zijn, wij wie vielmals dingen schwind, wij wie vielmals dingen nu. En we leren niet wat de rechte tijd is. Prediger kapitel 3, vers 1 tot 11 zegt, alles heeft zijn tijd. Dus een tijd om treurig zijn, dus een tijd om vrouw zijn. Dus een tijd om buien, dus een tijd om doorbreken. Zo verken, wij wie wat. Maar hij zegt door in vers 11 ook, over de rechte tijd stelt God aan, en niet ik. We verken im leven jet ons dat zo, dat ik wel word, ik leer naar God, ik vrouw naar God, maar hij antwoordt niet. En ik ren voorop. Vielleicht is het een jong wat onder mij al ziet. Hij heeft niet geduld om wachten. Oder omgedreht. Vielleicht is het een jong uit gerust wat hier wordt een mission schaffen. En die wil wel nu voortgaan. En die heeft niet meer geduld om wachten wat God leiden deed. Vielleicht is het een jonge buur. Een jonge man heeft zich gerust bevrijd. De vriend heeft alle land. De vriend heeft alle een fijne garden. De vriend heeft alle in het business. En ik kan niet wachten wat het bij mij is. Dan merk ik oprechte entscheidungen. Dan zie ik geld waar ik niet zal. En ik breng mezelf veel weiter. Ik merk dingen in twee. Lieve vriend, we hebben wachten. We hebben geduld aan wat God in de tijd is. We hebben niet God voorop aan. God heeft dingen gepland voor ons. God heeft dingen voor ons leven goed gepland. En Jezus zegt sogar, ik ben gekomen, damit je het leven volop aan. Maar we hebben wachten wat God in de tijd is. We hebben niet voorop aan. We worden veel weiter, veel andere trouble sporen im Leben, wanneer we leren geduldig te zijn, dat God in de tijd reich is. En hij wordt het reich viert, dus hij het gepland heeft voor ons. God is er.